jongens, welkom bij een nieuwe video. Vandaag zijn wij wedergekeerd in de prachtige wereld van Contentveen seizoen 2,5. Seizoen 2,5, want we wachten nog steeds op seizoen 3. We zijn hier op ons onbewoonde eiland dat niet meer zo onbewoond is, want we hebben... Hé, daar hebben we die Robin. We hebben hier Heinrich gepaard en... Nee, huh? Je bent ook geen Robin. Jullie lijken allemaal op elkaar. Robin, waar ben je? Ben jij Robin? Ben jij Robin? Zeg maar dat je Robin bent. Robin! Robin is er ook bij vandaag, jongens. Hallo! Vandaag heb ik een leuke planning op de planning staan. Hoe zou je dat zeggen? Vandaag heb ik een leuke planning op de planning staan. Vandaag heb ik een leuke... Leuk plan op de planning staan. Leuke planning in de agenda, op de agenda staan. Vandaag gaan we wat leuks doen. We willen namelijk dit helemaal plat maken. Eigenlijk het hele eiland moet gewoon plat zijn. En wil ik er een mooiere vorm van maken. En dan kunnen we daarna beginnen met eindelijk het Walnut hoofdkwartier. Maar een Walnut hoofdkwartier zou natuurlijk geen Walnut hoofdkwartier zijn als we geen aardsvijanden hebben waar wij tegen kunnen gaan plannen. Wij moeten natuurlijk in ons Walnut hoofdkwartier, zoals ik al eerder heb gezegd, oorlog voeren tegen Rick. En ik weet niet waarom ik Rick heb uitgekozen. Oeh, Rick. Het is tijd. Het is tijd. En ik weet toevallig dat ik niet alleen ben in deze wereld, jongens. Dat weten jullie inmiddels ook wel. Ik weet dat Rick ook ergens in deze wereld zich verstopt. Dus wat ik ga doen, is ik ga een bootje maken. Hoppakee. Eten heb ik niet, maar dat maakt niet uit. Is niet belangrijk. Ik weet de coördinaten van Rick zijn basis. Daar gaan we heen. En wacht. Ik heb even een boek en quill nodig. Heb ik dat? Heb ik een boek en quill? Dan moet ik inkt hebben en veren. En ik weet dat hier kippen zijn. Wacht. En ik... Nee, ik heb ook geen boeken. Wacht, ik ga wel even een kippetje killen. Hier. Bonk. We hebben in ieder geval een veer. Raw chicken die gooi... Ik ben echt aan het zeuren over eten. En volgens gooi ik gewoon het eten wat ik oppak, gooi ik weg. Ik heb al mijn boeken. Heb ik... Weet je wat? Hier. Oh nee, wacht. Dat zit een silk touch op. Dat meen je. Wacht. We gaan eentje weghalen hier zoals dit. Dan krijg ik wat boeken terug namelijk. Dan heb ik nodig nog inktzakjes. En die heb ik nog niet. Want ik wil een boek. Ik wil maken natuurlijk. Maar het voordeel is, we hebben een bootje. Dus we gaan sowieso het water... mangrove. Hoe kan dit mangrove? Is het... Het is een dark oak boot. En die plaats ik. Dit is geen dark oak. Ik heb veel boten gezien in mijn leven. Maar dit is volgens mij mangrove. Of niet? Dit is rood. Dit is toch geen dark oak? Wacht, ik ga een andere boot maken. Wat nou als ik een boot maak met lichthout, met birchlocks? Als deze ook rood is, dan snap ik er helemaal niks van. Deze... Is dit serieus dark oak, deze klusjes? Wanneer is dark oak hout zo rood? Maar het maakt niet uit. Laten we in ieder geval naar Rick's basis gaan. En kijk. Oh, we hebben al gelijk inktvisjes gevonden. Hier komen. Boing. Hoppakee. En dan hebben we een inktzakje. Dat kunnen wij als het goed is maken. Gaan we even in de boot zitten. Met een boek hier. Dan een feather hier. En een inktzak hier. Dan maak je een boek en quill. Kunnen we naar Rick toe. En dan kunnen we een cadeautje achterlaten. Dan ga ik gelijk een home daar zetten. Oké, jongens. Als het goed is, is daar ergens het eiland van Rick daar verderop in de vette. Dus laten wij op dit eiland hier onze home zetten. Dat we altijd hier naartoe kunnen teleporteren. En dat we niet het pokkeneind hoeven te reizen helemaal. Gelukkig heb ik niet heel veel eten hoeven gebruiken. Want het is één grote oceaan. En in de boot krijg je geen honger. Waarom is hier een spin? Trouwens, hij is vriendelijk. Hier zetten we de home ongeveer. Maar dan kunnen we, nu dat gedaan is, wel terug naar de boot. Heb ik die opgepakt? Of ben ik die... Waar is mijn boot? Ik had op mijn boot hier... Waar is mijn boot heen? Ik had letterlijk hier ergens mijn boot aangemeerd. Ik ben opgelicht. Mijn boot is weg. Nou weet je, dan gaan we wel zwemmend. Kijk, als het goed is, is ja, hier, land Rick Force. Ik zie het al rechts in beeld. We zijn op het land van Rick aangekomen. En hij heeft hier van alles. Hij heeft schapen, hij heeft... Oh, kijk, dit is het! Rick heeft echt een poepbasis. Nee, dat is niet waar, Rick. Het ziet er leuk uit. Kippenhok hier. Zo te zien met één kip. Oh nee, drie kippen erin. Rick, wat heb jij hier allemaal? Laten we even kijken. Laten we even inbreken in jouw basis. Jij hebt... Je hebt op zich nog niet heel veel bijzonders. Ik heb ook nog niet heel veel bijzonders daartegen. Maar Rick, jij bent zeg maar jouw hoofdkwartier, het Rick Force hoofdkwartier natuurlijk aan het bouwen. Ik bouw het Walnut hoofdkwartier. Alleen weet je dat nog niet. Je weet nog niet dat jij het Rick Force hoofdkwartier aan het bouwen bent. Maar daarom zijn wij hier, jongens. We gaan hem even op de hoogte houden. Laten we even een leuk boekje schrijven. A few moments later. Nou, we hebben een leuk boekje geschreven. Er staat in. Beste Rick Force. Of moet ik zeggen... Stinkgoors. Ik, Walnut, ben mijn hoofdkwartier aan het bouwen om jouw kleine, miserige eilandje te onderdrukken. Bij deze geef ik je de kans om onder mijn leiderschap te leven en alles wat je lief hebt achter te laten. Nee, natuurlijk niet, Rick! Het is oorlog! Oorlog zonder reden! Bij deze verwacht ik dat jij een hoofdkwartier zal gaan bouwen op dit stomme eiland van je... en dat je op zoek zal gaan naar bondgenoten. Doe je dit niet, dan zal ik je vernietigen, wat sowieso al gaat gebeuren overigens. Bij voorbaat dank en vooral stank in zijn geval. Enorm vriendelijke groet, Walnut. Laat hem signen. Hoofdkwartier. Hoofdkwartier, schrijf je dat op die manier vast wel? Sign. Waar gaan we het achterlaten? Hij heeft vast wel hier ergens een kist in een kist...
die ik kan stelen. Ja, kijk, toevallig één kist. Plaatsen wij die hier, doen wij het boekje erin. Hebben we alleen nog even een sign nodig. Nou, hier kunnen we een sign van maken. Heeft hij toevallig glow inkt zakjes? Ik denk het niet. Dat zou heel random zijn. Ja, dat zou heel random zijn. Oké, sign erop. Bij deze. Gewoon meer niet, bij deze. Nou Rick, succes met het boek. Ik verwacht snel reactie van je. Ik verwacht snel een eigen boekje op mijn eiland. En laten wij dan nu snel teruggaan naar ons eigen eilandje. Trouwens, we kunnen gewoon naar de home teleporteren. Maar ik ben onderweg nog wat leuks tegengekomen. Kijk, na een tijdje reizen, jongens, zijn wij hier aangekomen in een savanna. En had ik deze basis gevonden. En dit is een basis van een heel ander persoon. Maar misschien dat we hem wel als een soort van allianz kunnen krijgen, weet je. Dit land hier is namelijk van meneer KB. En misschien is dat nog een onbekende naam voor jullie, maar dat maakt helemaal niet uit. Dat komt wel helemaal goed. Maar deze man hier, die heeft al, wat is dit? Heeft een treasure map hier. Wat staat hier allemaal? Meneer KB is een hele goede YouTuber. Groetjes, Levi. Rick wordt veel beter. Wacht eens even. Meneer KB, dit kan even niet. Wacht even. Hij heeft vast wel ergens een bordje hier staan. Anders moet ik hem zelf maken. Maar hij wil eten. Trouwens, ik ga deze van je stelen. Het spijt me enorm. Dit is ons begin van de vriendschap. Ja, een bordje. Hier, kijk. Hij heeft toch genoeg eten, deze man. Hier. Wacht, hij staat niet goed, het bordje. Walnut is nog veel beter. Groetjes, Max. Zo. Oké, hij is een varken. Meneer Varken. Meneer Varken, jij moet echt Robin moeten. Ik denk dat jullie echt hele goede vrienden gaan worden. Hij zei ja, ik hoorde het. Hey, ik wil hier eigenlijk ook een boekje achterlaten. Alleen, ik heb geen... Ja, misschien dat hij wel de materialen voor me heeft. Wat ik nodig heb, is een boekje en een veer. En dat komt allemaal goed. Een boekje heb ik trouwens al. Ik heb alleen een veer nodig. Eén veer. Of ik ben blind, of ik kan gewoon geen veer vinden. Hij heeft gewoon geen veer. Jemig, heb je zoveel spullen, heb je geen veer. Hoef ik maar één kippetje te zoeken. En die gaan we even slachten. En dan hebben we veer. Ah, jij bent geen kip. Hoe moeilijk is het om een domme kip te vinden? Ah, Enderman. Nee. Yo, kijk ik per ongeluk aan. Maar ik ben veel te goed voor jou. Hier. Hier. Hoppakee. Weet je wat ik ga doen, jongens? Ik ga er gewoon een home zetten bij meneer KB's land. Dan noemen we het gewoon even KB-land of zo. Nee, een kip. Als er geen veer erop, word ik echt boos. Het zijn er gelijk twee. Oh, wat ben ik hier blij mee. Oké, boek en quill. En dan gaan we ook voor meneer KB. Gaan wij een boekje schrijven. Maar deze gaat wat vriendelijker zijn dan het vorige boekje. Nou, we hebben ook een prachtig boekje voor meneer KB geschreven. Beste meneer KB. Of moet ik zeggen, meneer Kilobyte. Ik wilde eigenlijk zeggen meneer Kontebonken, maar dat vond ik een beetje gemeen. Ik, Walnoot, wil graag een alliantie met jou opstarten omtrent de oorlog met Rick Force. Geen zorgen, wij zijn de goeie in dit verhaal. Rick is de slechterik, dat is echt waar. Rick heeft helaas de oorlog met mij verklaard, terwijl ik een erg rustig leventje wil hebben. Dus nu ben ik genoodzaakt om een Walnoot hoofdkwartier te bouwen en onschuldige mensen zoals jou erbij te betrekken. Dit betekent dus maar één cruciaal ding. Haat aan Rick Force natuurlijk. Bij deze dus de uitnodiging om jouw leven toe te wijden aan deze zaak. Niks is zo belangrijk als dit. Niks anders stelt. Als je akkoord gaat, zal je meerdere nuttige brieven zoals dit krijgen. En houden we contact. Ga je niet akkoord, dan zal ik helaas meneer Varken mee moeten nemen en zal je hem nooit meer terugzien. Oh ja, wij zijn natuurlijk echt de goeie in dit verhaal. Rick is absoluut de boosdoener. Vertrouw me maar. Met vriendelijke groet, Walnoot. Waar gaan we dit achterlaten? Ik noem het nieuwe vriendschap. Nee, dat kan niet. Haat aan Rick. Sign, haat haar. Nee, ik drop hem per ongeluk. Oké, we moeten even een... Hij vast wel hier. Hier had heel veel dingen. Hij vast wel een chest. Weer een enkele chest. Het is echt gewoon alsof het zo hoort. Hier, en dan plaatsen wij hier de kist. Met daarin het boekje. Dan hebben we een nieuwe sign nodig. Die heeft hij ook hier toevallig eentje. Dan plaatsen we die erop. En dan noemen we hem bij deze. Oké, jongens, dan hebben we dit ook gedaan, meneer KB. Ik verwacht snel reactie. Je krijgt deze spulletjes, krijg je van me, die drop ik hier op, oké, alsjeblieft. Ook dit hout en dit, zo. En je mag dit steentje ook wel hebben. Nou, laten we terug naar huis gaan. Het is een lang genoeg verhaal geweest als het gaat om boekjes schrijven en weet ik veel wat. Nu wil ik daadwerkelijk gaan beginnen. Ik heb een eitje hier, daar gaat toch een kip uitkomen. Nu wil ik daadwerkelijk gaan beginnen met het voortzetten van het Walnut hoofdkwartier. Want ik kan wel dreigen wat ik wil. Ik kan wel boekjes schrijven wat ik wil. Maar zolang er geen Walnut hoofdkwartier staat, betekent het ook dat wij helemaal niks zijn en niks kunnen maken. Het leuke is, jongens, jullie zitten natuurlijk te kijken naar dit en denken, oh, je lukt eigenlijk wel aan meedoen gewoon, weet je, aan deze Minecraft Survival. Dat kan gewoon. Je kan gewoon letterlijk het IP joinen. Wat zeg ik nou, Walnut? Play.com.v.nl. Speel je nou Bedrock editie, dan 26006 is dit de poort. Kan je die combineren? Dan kan je ook gewoon meespelen. Kom nou even op de server alsjeblieft. Ik ben trouwens helemaal vergeten te zeggen in het boekje net bij meneer KB dat ik ook gewoon aardappelen van hem heb gestolen. Ik heb hem weer aardappelen. Weet je, dat gaat hij toch niet. Hij gaat het niet doorhebben. Hij gaat ze niet missen, weet je. Hopen gewoon dat hij de video niet kijkt. En kijk je het wel? Ik zei...
Was ik niet. Jongens, ik moet oppassen. Mijn shovel is bijna stuk. Marcel, de schep is bijna kapot. Enige is, ik ben wel klaar met shovel. Met de shovel als het ware. Met het hakken van het gras. Want ik ben op het niveau waar ik wil zijn. Ik wil namelijk nu alleen dit steen nog hakken. Maar dat is natuurlijk met de pickaxe. En dan, ik zei namelijk, ik wil het hele eiland op het niveau hebben waar, Heinrich hier het paard op staat. Oftewel op dit niveau. En dat hebben we nu. Als we dit zo meteen helemaal opvullen met dirt gewoon, gaat het wel heel plat uitzien. En dan denk je, het ziet er plat uit. Dat is niet mooi. Mond houden, het wordt wel mooi. Sorry dat ik boos werd. Oké, laten we dan nu beginnen met gewoon dit dirtje hier overal stoppen. En dat is een hele saaie taak. Maar het moet gebeuren. Het hoort erbij. Eigenlijk moet ik dan eerst de vorm eventjes zien te creëren. Hoe ik het eiland wil hebben. En dat is, nou, in principe kan het eiland wel een natuurlijke vorm hebben. Want daarna gaan we het gewoon mooi naar beneden laten lopen en zo. Dus we kunnen beter wel gewoon beginnen met het plat maken van. Zo, de hele vorm is gecreëerd zoals je ziet. Het is nog niet echt de definitieve vorm. Definitieve vorm. Dat is het totaal nog niet. Het is gewoon even een tijdelijke vorm. Zodat wij het platteland hier gewoon gecreëerd hebben zoals we dat willen. Dan gaan we het nu helemaal opvullen zoals dit. En dan hebben we gewoon één groot platteland. En dan kunnen we daarna gaan kijken naar wat we erop willen bouwen. Al weet ik dat en heb ik dat eigenlijk al 100 keer verteld. Het wandert hoofdkwartier van witte kwartsblokken en andere kleuren. Het gaat prachtig worden. A few moments later. Jongens, ik heb goed nieuws en slecht nieuws en een beetje, klein beetje teleurstellend nieuws. Het goede nieuws is, het is helemaal opgevuld. Het een beetje teleurstellende nieuws is, het is nog niet helemaal opgevuld. Dus we hebben hem bijna zo goed als, maar we hebben hem nog niet helemaal. En ik kom eigenlijk deur tekort, dat is het probleem. En het slechte nieuws is dat als dit Robin niet is, dit is Robin niet, dat betekent dat Robin hier ergens onder verstopt zit. En ja, dat is best wel een taakje om hem weer, moeite om hem weer naar boven te krijgen. Weet je, daar heb je soms geen zin in. Dus laten we het maar gelijk doen, anders gebeurt het nooit. Hier zijn mijn kisten, die heb ik even in een soort, ja, ruimtetje gelaten. Hier ergens, daar waarschijnlijk inderdaad, is Robin. Ben jij Robin hier? Nee, is dit Robin? Dit is Robin. Oké, weet je, dan hier bij deze de route naar buiten. Ik geef je kans om het zelf te doen bij deze. Hij wilt het niet. Ik help je wel nog meer. Hier. Kijk. Hoppakee. Ja. Nu moet ik het snel dichten. Oké, dan heb ik het extra dirt nodig hier. De shovel is stuk. Nee. Marcel! Oh mijn god. Hoe kan dat nou gebeuren? Ik dacht dat ik nog meer had. Ik dacht dat ik nog meer kon slopen. Oh, wat stom. Alles voor jou, Robin! Marcel heeft zich opgeofferd voor jou. Niet te geloven dat Marcel zich heeft opgeofferd voor Robin. Waarom let ik ook niet op? Ik dacht dat ik nog wel meer had dan dat. Ik dacht dat ik letterlijk gewoon ongeveer nog wel 10 hits had of zo. Maar nee! Nee hoor! Marcel dacht anders. Weet je wat? Ik heb een lead, Marcel. Ik wil je ook nu niet meer stom kwijtraken. Maar heb ik een lead? Ja, ik heb een lead hier. Ik zet je ook gewoon aan het draadje nu voortaan. Net zoals meneer Varken bij meneer KB. Hè, die zit ook aan een... Hier! Zo voelt het! Dat is straf! Oké, het ding is, ik heb meer dirt nodig. En het dubbele ding is, ik heb een nieuwe shovel nodig. Kijk, we hebben hier nog wel een kapotte, maar ik denk dat ik gewoon gelijk even een nieuwe ga maken. En dan hebben we nieuw dirt nodig om dit laatste beetje op te vullen. Dus laten we dat heel even snel doen door gewoon dit hier allemaal te hakken zoals dit. Dan is het denk ik genoeg om gelijk hierboven weer terug te plaatsen. En dan ga ik daarna beginnen met een soort outline van hoe ik mijn hoofdkwartier wil hebben. Nou, het is helemaal gedicht. Dan hebben we nog 7 over en dan kunnen we even de dingetjes dumpen die ik niet meer hoef. Niet dat het heel veel is. Ik dump letterlijk altijd, jongens. Ik dump zo vaak spullen gewoon tijdens het Minecraft. Terwijl ik bezig ben, dump ik gewoon spullen in de oceaan. Ik ben echt in Minecraft niet echt heel goed voor het milieu. Oké, dan. De kisten moeten naar boven. Laten we dat maar gelijk doen. Even denken. Hoe ga ik dat het meest ideaal doen? Ik zou zeggen, door gewoon hier een trappetje te maken, even snel. Zo. En dan gewoon te slopen. Hier, kijk. En dan plaatsen we hier de kist zo. Hoppakee. Dan kunnen we daar de spulletjes gelijk in dumpen. Zand, gravel, concrete powder, hout, steen en andere troepjes die we hebben. En dan hier de kist met de waardevolle dingetjes natuurlijk. We hebben al best wel veel waardevolle dingen. Dan overigens de andere spulletjes die we hier hebben staan. Zo, dat gaat allemaal mee naar boven. En dan kunnen we dit gat hier kunnen we zo meteen gewoon dichten. Heb ik daar genoeg, net niet genoeg dirt voor? Dan kunnen we het beter gewoon even dit hakken hier zo. Omhoog bouwen. En dan hebben we wel genoeg dirt om dit dicht te gooien. Hoppakee. Nou jongens, ik ben erg tevreden. Laten we het even belichten, want het wordt donker. En ik zie nu dat het echt niet goed belicht is nu mijn eiland. Het is niet meer te herkennen met aflevering 1. Het is nu al gewoon. Het was hier op zich nog wel een redelijk normaal eiland. Met heuveltjes en boompjes en blaadjes en gras. En het zag er allemaal gewoon mooi uit. En nu is het gewoon een lege vlakte.
Maar ja, nu hebben we wel alle ruimte om leuke dingen te gaan bouwen. Of eigenlijk gewoon één groot gebouw komt hierop. Met misschien een mooie tuin aan de voorkant of zo. Wat ik vat, we moeten ook een beetje aan de natuur denken. En badabim. Hoppakee, het is nog niet helemaal ideaal belicht. Dus laten we toch nog een beetje meer toortjes gebruiken. Ik haat het echt om overal toortjes te hebben. Maar ja, het is gewoon even het beste voor nu. Ik denk dat er op deze manier niks meer kan spannen op het eiland. Dat hoop ik enorm. Oké, dan nu is het eindelijk tijd om een witte concrete powder te pakken. Die gaan we omtoveren hier tot... Waarom is daar licht? Wat is dat voor een rare plekje? Dit gaan we omtoveren. Even kijken, waar gaan we dat netjes doen? Ik denk hier zo. En dan deze maar... Nee, deze met tweede hand. En dan... Ja, kijk, op deze manier gaan we alles even omtoveren tot normale concrete. Zo, alles is omgetoverd. Dan moeten we nu weer omhoog hier. Die gooien we weg. Hoppakee, ik ben helemaal klaar om een leuk vormpje te maken. En ik weet eerlijk gezegd nog niet zo goed wat. Nou, laten we maar gewoon een beginnetje maken. Ik wil een ingang. Zo, je moet toch altijd ergens beginnen. Maar het wordt een grote beest, jongens. Dus we kunnen beter 5 maken. De ingang van 5 breed dan 3 breed. Dat is altijd beter. En ik zie nu dat de ingang ook beter aan de andere kant kan. Of thans daar, omdat dat het brede gedeelte is. Anders wordt het een langwerpig gebouw en ik heb liever een breed gebouw. Dus de ingang, kijk, die kan beter hier, zie je? Dan heb ik veel meer ruimte. 1, 2, 3, 4, 5. Nou, daar gaan we, jongens. Laten we even een vormpje maken en dan zien jullie zo het resultaat. Oké, jongens, ik ben echt de meest vage vorm ooit aan het maken. Mijn concrete blokken zijn inmiddels ook al bijna op. En als je het zo ziet, denk je ook, wat is dit? Wat ben je aan het maken? Nog niet belangrijk. Jullie, het grote plaatje komt nog wel. Het wordt echt een mega grote basis, jongens. Daadwerkelijk, je gaat echt schrikken en het is ook helemaal... Nieuw voor mij om in deze stijl te werken. Ik ben natuurlijk gewend aan kastelen en aan middeleeuwse troepen en weet ik wat allemaal. Maar nee, vandaag, dit seizoen, Content Veen seizoen 2,5, gaan we helemaal anders werken. Ja, de concrete blokken zijn wel officieel op. Dus ik denk dat ik nog even een beetje bij ga maken, want ik wil de vorm toch echt wel af hebben deze aflevering. Ik kan niet een halve vorm hier neerzetten. Dat zou natuurlijk ook een beetje slap zijn. Maar dit walnut hoofdkwartier, jongens, het begint langzaam vorm te krijgen. Ik zie het al helemaal voor me. Het gaat echt een prachtig gebouw worden. Het gaat echt cool worden. Hij wordt hoog, het wordt meer ook een soort flatgebouw, maar niet al te hoog. Het wordt mooi. Het wordt prachtig. Ik heb nog heel veel zand en gravel. Oh, ik heb nog genoeg dingen voor concrete. Ik heb alleen veel botten nodig. Veel white... Oh, daar komen we er wel uit, joh. Hier gaan we uitkomen. Ik heb letterlijk... Kijk, als ik de crafting table plaats... Hier. Ik heb genoeg. Ik heb zeker genoeg. Alleen, we hebben gewoon white concrete komen tekort. Of witte dye, oftewel botten. Misschien dat die bij Marktplaats gekocht worden. Of verkocht. Even kijken, Marktplaats. Wordt er iets van botten verkocht of zo? Niet echt. Teleurstellend. Oh, 2 voor 500. Ja, dat is wel heel weinig. Gelukkig hebben wij hopelijk een alliantie met meneer KB. Nee, ik kan het eigenlijk niet maken om hier witte dingen te gaan stelen. Witte blokken. Om botten te gaan zitten. Heb ik die hier niet gedropt? Ik heb hier toen botten gedropt. Kijk, die liggen er gewoon nog. Hier, dit is wat ik hier toen gedropt had. Die had ik nodig. Oh, hoe kom ik hier nou uit? Is dit een ladder? Oh, dit is een ladder, gelukkig. Ik wil alleen even inspecteren. Heeft hij veel... Hij heeft wel veel boommeel. En veel boommeel is wel veel witte dye. Kijk, maar 3 boommeel is toch gewoon 3... Ah... Ah, hij heeft veel meer. Hij heeft zelfs wel witte concrete. Ja, dan heeft hij dat... Weet je wat? Ik ga het ruilen. Kijk, ik neem mee. Op vakantie. 1, 2 diamonds. We doen 2. Heel overpriced is dit eigenlijk wat ik nu aan het doen ben. Kom hier bij meneer KB zijn land. Ik koop voor 2 diamonds, koop ik deze 59. Dat vind ik wel eerlijk, hè? Dat is heel overpriced. Dus dan kom jij er beter vanaf, meneer KB, dan ik. Maar ik wil wel heel graag je boomiel hebben. Heb je er een probleem mee? Dan mag je me gerust op bezoek komen. Oké, ik zal beloven, jongens, bij deze, ik zal niet meer stelen. Deze aflevering. Kijk, want nu hebben we in ieder geval genoeg om even mijn spulletjes hier te pakken. En kijk hoeveel... Kijk dit dan. Boom. Hier, nu hebben we meer dan genoeg. Meer dan genoeg. Oh, dit moeten we wel allemaal omtoveren. Oh, dit gaat weer even duren. Waar had ik dat gedaan? Hier had ik dat gedaan. Nou, jongens. Laten we al deze blokken even snel omtoveren. In plaats van powder naar normale blokken. Oh, wat gaat dat een taakje zijn. Zo geen zin in, maar ja, het moet wel. Dat is het enige nadeel waar met deze blokken werken. We zijn inmiddels met de laatste stack bezig. Dan is alle witte concrete powder omgezet naar normale concrete. En dan kunnen we de vorm verder gaan bouwen. En ik denk dat ik dan ook nog heel veel overgehouden voor de volgende aflevering. Waarin ik natuurlijk echt wil beginnen met de base zelf. Ik heb nu dan de vorm gebouwd, het eiland plat gemaakt, allianties gemaakt, oorlog gestart met Rick zonder reden. Er is altijd een reden om met Rick oorlog te voeren trouwens. En 5, 4, 3, 2, 1, boom. Hoppakee. En dan hakken we dit hier ook weg. Dit was zodat de blokjes niet altijd wegvlogen. Zo.
Kijk hoeveel witte concrete we nu hebben. Dit is ideaal. Oké, laten we deze prachtige vorm hier even, een hele fantasierijke vorm even afbouwen. Zo, dan is de vorm helemaal klaar. Hier komt natuurlijk een ingang. Daar komt een tweede ingang. Ik dacht, het is wel leuk om gewoon op twee verschillende plekken een ingang te hebben. Dus laten we dat hier ook eventjes duidelijk maken. Zo, dat hier een ingang komt. Dan hebben we denk ik de meest bizarre vorm ooit gecreëerd. En de dieren staan er middenin, maar dat maakt niet uit. Ik ben er tevreden mee. Ik ben er heel tevreden mee. Hier gaat het walnut hoofdkwartier komen. Ik moet nog even veel inspiratiebronnen opzoeken. Veel moderne de gebouwen van tegenwoordig bekijken in het echt. En dan gaan we volgende aflevering beginnen met het bouwen van ja, de fundamenten hiervan of zo op zijn minst. Voor nu wil ik jullie in ieder geval bedanken voor het kijken in deze video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Vergeet zeker even niet te liken. Je kan ook deze server joinen met het IP play.contentveen.nl. En het poortje dat je kan gebruiken als je op Bedrock speelt is 26006. Doe gezellig mee. Iedereen kan meedoen. En dan nu, kijk lekker deze video. Dit is namelijk het vorige deel van Content Veen seizoen 2,5. Even kijken, even liken, even abonneren. En dan nu spreek je later. Glaasje water, telt tot 4, vlees 4. Tot de volgende keer. Bye.